Op 15 oktober 2017 verscheen het boek van Breu BMI weerom door Vrauger. Het bevat verhaal dat ik bij mijn pa thuis opgetekend heb. Op zijn eigen broodstouwen en heurden bij troon vertelde hij me over zijn kindertijd en over zijn jaren als jong kerel in zijn geboortedorp Schildwolde. En Dagblad van het Noorden waar ruimschoots aandacht aan Bouk besteed en op dezelfde dag dat het artikel erin stond kwam stroom van reacties los. B en ik mocht vele telefoontjes en mails ontvangen en Facebook was gewillig, net als toezebarrel. Voor mij op bureau heb ik een uitprint mailtje liggen van Jan Dijk. Als datum staat er boven van vrijdag 27 oktober 2017. Dijk mailt dat hij ons Boukie gusten kocht heeft bij Boukhandel op Togezaat. Hij had inmiddels met plezier een stuk of wat verhalen lezen. Tijdens het lezen was Jan Dijk een verhaal in zijn schoten dat pa hemzelf vertelde dat Dijk bij pa op visite was. Het staat me bij dat voetbalverein SGV van Schewal, opricht in 1941, gauwachtig het 75-jarig bestaan vieren zal. Dijk had een foto bijzoek van het kampioenselftal van het seizoen 1947-1948. Men was erachter gekomen dat onze pa nog de enigste was van alle spelders op deze foto die nog leefde. Van zich om elke voetbalder op foto was onze pa Wessel de naam nog. Mijn poor trok het trouwens de wenkbrauwen op en nou holp Dijk om handje met herinneren. De man die in dat bewuste seizoen tussen de polen stond, was een zekere Tienstra. Hij was een Abels beste keeper, maar bij het horen van de naam Tienstra kwam bij pa een heel ander kader van deze baden tegenholden naar boven. Met smook door Dijk zijn verhaal. Bedankt Dijk, ik weet weer hoe spendniedig pa zo melk. Hij was nou al 90 jaar. Onder het vertellen tegen mij over de gloepstreek die Tienstra hun vrouwer leverd het. Zo slaat niet zoveel jong meer voetbal bijstrode als vrouwer, dat toen klein was, zegt mijn vader, als in zijn stouwen met makkelijke kussens dat troom uitkeek naar boeten. Laat net een paar van die dikke bunzels bij hem voor thuis langs. Zij rouwt met redenwaarts en een van hun beiden hield balen stief onder de arm vast. Dat jonkhout het nou genoeg aanzwermans, kom ik erover touw. Voor veel van hun bezigheden hebben ze deuren al niet meer uit. Computerspulletjes en zulks wat gaat bij de meesten voor sporten. Voor hun toekomst is computertechniek belangrijk, maar frisse lucht en beweging in de vrije natuur doen ze over het algemeen veel te min. In ons tijd was er eigenlijk niet zoveel als die al plastic balen. Om 3:30 middags ging schouwen uit, maar een half uur eerder werd wie al onrustig en zaten op sprang in de klasse om naar boeten te vliegen. En vlocht een kopje thee drinken, opsloppen, meelkoekje opkaren en dan ons omtrekken en met een huilenploeg achter de oude bal aanjogen. Moeke wil wel even horen nou of gewoon was op school, maar tijd om haar persoonlijk antwoord te geven hadden we op ons benaaien. Wie bosselden op het vertrapte gemeenteveldje deur, totdat het zo duister was dat geen hand voor ogen meer zijn konst, lot staan en balen. Dan kwam een lange schim aanzetten op fietsen van fabriek en hij ruikt met zijn zware dunderstem, direct naar huis toe komen en eten. Hij had tenminste nog een gezonde kleur om de kuipen, meint mijn vader, maar dat graag hout van vandaag de dag kijkt allemaal uit of zijn baby nou je. Nou hier denk om, zoals het wordt najold. Ik heb les naar hem met Tjarko brood langs de line op voetbalveld. Wie kreeg erover dat de hele wereld in een roze tempo aan het veranderen is. Ik vertelde hem dat hij in het eerste van SGV speelt hebben. Het is een zijtje stil. Volder trekt kap en kroezen. Hij steent wat. Gaat staan en hij zegt, en mijn jonge jaren ging er gemoedelijk aan touw. Wie kwam nog als een man voor mekaar op? Maar eenmaal het een van ons elftal mijn smerige streek flikt. Door de weken was het hard pokkelen en knoeien.
En bij ovens ging ik aan het leren om de loter een beetje beter van te worden. Op een zondagavond had ik op stap geweest met jongens van zijn elftal. We hadden een hele goeie keeper onder de ladder staan. Maar wat een onmens. Als ik eraan denk, dan wen ik me weer op. En word ik weer duvels in de hoed. Al hier gaat een krieshaftige houden staan. Ho, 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 zeg ik. Wie schenkt ons eerst in mijn inhoud? Koffie. Het was een gezellige avond, gaat me voelde weer. Waarof we geweest hadden met een kander, dat weet ik niet meer. En dat maakt nou niks meer uit. Maar wie ging met een plauw jong, mijn voetbalkameraden en ik, op fietsen weer naar huis touw in Dusten. Vlak voordat ik bij Torstee en Schewolde die kwam, bij vader en moetje ruip ons keeper. Ik kreeg zijn naam niet over mijn lippen, of is het ook nog zo, dat mijn achterlichtje het niet deed. Ik bedankte hem nog voor de woordschouwen en ik zei dat ik hem zo gauw mogelijk maken zal. Daar sluig ik af, daarmee, en ik wil zoeken dat ik op beren kwam. Tot mijn stomme verbozen gaf die gloepert die mijn hand met een bouten voor het kapotte achterlicht. Hij was namelijk politieman, moest weten. Maar die avond had hij vrij van zijn werk. Kist nog gewoon wat voor een dansklapper hij was. Hoe heb je dat wel opgelost, ben ik benijd. Dat kist al wel roden. Dat we weer trainen gingen, zei ik tegen hem, du was graag keeper wezen, hè? En die hak toe, en daar heb ik hem alle houten van het veld zijn laten. Ik kuurde secuur en schoot de ene naar de andere bal en verlindhaard liep op zijn lichaam. Boom ben onder. Hij jaasterde als een mogen zwien. Brulde van de pine en met steer tussen beiden in zijn afzakken duid om zo beklogen te houden bij zijn olie. Ik heb hem zo teisterd dat hij het dat hele seizoen maar weinig baden meer voor ons pakt. Ik geloof dat we met onderaan stonden, dat competitie dom was. Dat had hij er wel voor over natuurlijk, gis ik. Maar jouw plauwgenoten zal er niet zo wies mee geweest hebben. Ik heb broek op hem genomen, knies mijn vader. Zijn verdiende straf. Gerechtigheid, hè? Gerechtigheid, ja. Doorgaat zo met het leven. Als al mami wc is en deurklinken vasthoudt, kijkt hem naar mij met niet miste verstoorde blik en zijn broene ogen. Zitst er nou alweer? Hey Holle, zitst er weer om toch? Of zitst er eigenlijk nog in die luistal? Roken ze er hoest met een borreltje de noost en dan komt uit een verhaal van touw. I don't nee, maar dat doet niks. Sommige ogen, leave that more down. Hey Ole, hey